Goedemorgen, welkom bij het webinar Content Marketing, verzorgd door Learnit. Ik ben Leon Hamelink. Ik ga deze webinar geven. In het dagelijkse leven heb ik een internetmarketingbureau, Traffic to Result. En de laatste tijd hebben we ons met name gericht op content marketing via onze nieuwe naam Reputatiefabriek. Ik ga wat van die ervaringen delen met jullie. Ik geef ook trainingen bij Learnit op het gebied van internetmarketing. En daar is content marketing natuurlijk een belangrijk onderdeel van. Als er vragen zijn, kan je via de chatfunctie die vragen stellen. Ik ga die proberen te beantwoorden. Ik zal kijken of ik daar, of ik ze steeds goed zie en er snel op kan reageren. Dus je zal misschien heel eventjes geduld moeten hebben. En ik ga ook nog een paar vragen stellen waarop een soort stemming gehouden kan worden, een poll. Dus het zou leuk zijn als je daarin meedeed, dan kunnen we het een beetje interactief maken vandaag. Dus we gaan het hebben over content marketing vandaag. En tegenwoordig is het een hype, kunnen we wel zeggen, eigenlijk al sinds 2012. Als je hier kijkt naar de Google Trends zoekaantallen, dan zie je dat het nog steeds groeit, heeft veel aandacht. Het is niet altijd even duidelijk wat ermee bedoeld wordt. Sommige goeroes zeggen dat het de enige vorm van marketing is die nog over is gebleven. Dat gaat misschien wat ver, maar wat is het dan wel? En om dat wat helderder te krijgen, wil ik gebruik maken van deze definitie door de Content Marketing Institute. Content marketing is een strategische marktbenadering, dus een strategische benadering. Dus niet een eenmalige actie waarmee je iets gaat bloggen en eventueel een stagiair aan het werk zet en maar eens kijkt wat het wordt. Het is een strategische benadering met een plan om in jouw markt iets voor elkaar te krijgen. Gefocust op het creëren en distribueren van waardevolle, relevante en consistente content. Dus het moet waardevol zijn. Maar het moet vooral ook relevant zijn voor de doelgroep op het moment dat die doelgroep die informatie ontvangt. En belangrijk, het moet consistent zijn. Dus als content marketing structureel moet gaan werken, kan je niet met een eenmalige actie iets doen. Maar is het belangrijk dat je het over langere tijd in een vast stramien volhoudt. Zodat de mensen die het volgen erop kunnen rekenen dat je iets kan gaan opbouwen. Dat is belangrijk. Met als doel om een duidelijk gedefinieerd publiek aan te trekken en te behouden. Nou, dat is duidelijk. Dus je hebt een doelgroep en daar wil je de aandacht van krijgen en die wil je vasthouden. En dan belangrijk, het betreft toch content marketing, met als uiteindelijke doel om deze groep om te zetten tot winstgevend klantgedrag. Dus ze moeten converteren. Dus als je deze definitie bekijkt, zie je daar geen internet of online tussen staan. Dat is ook niet strikt genomen noodzakelijk. Er is content marketing, eigenlijk al zolang er content gemaakt wordt in papieren vorm. En daar zijn allerlei bekende voorbeelden van. Een voorbeeld wat vaak aangehaald wordt is bijvoorbeeld de Michelin-gids. Een gids om restaurants te bekijken, terwijl je aan het rijden bent. En elke keer als je daarmee de gids erbij pakt op zoek naar een restaurant, dan zie je Michelin staan. En de hoop is natuurlijk op het moment dat er nieuwe banden nodig zijn, dat je een hele goede, positieve indruk van het merk hebt. En ja, dat in ieder geval de naamsbekendheid daardoor vergroot is onder de chauffeurs. Dus zover gaat het terug. En, sinds er internet is er natuurlijk steeds meer, zijn er steeds meer vormen van content marketing beschikbaar gekomen. En zijn steeds meer bedrijven daarmee actief geworden op allerlei manieren. Om even een kleine indruk te krijgen van hoe ver jullie zijn en jullie bedrijf op dit moment met het toepassen van content marketing, wil ik een kleine poll houden. En de vraag is, doet jullie bedrijf op dit moment aan content marketing? Dus zo niet, klik dan 1. Ja, maar niet online. Dus echt de klassieke offline content marketing. 2. De eerste stappen gezet. 3. En als je er al volop mee bezig bent, 4. Dus als jullie even willen klikken, dan zie ik dat voornamelijk de eerste stappen gezet zijn. En
dat is eigenlijk wat ik ook het meest zie bij de bedrijven waar ik mee werk. Iedereen is er intussen wel van overtuigd dat ze er iets mee moeten met content marketing. Er zijn al stappen gezet, niet bij alle bedrijven, maar bij redelijk wat bedrijven zijn er al stappen gezet. Maar om nou te spreken van een goed doordachte strategische inzet, dat is er vaak nog niet. Er zijn ook een aantal webinarkijkers die al volop bezig zijn, dus dat is hartstikke goed. Maar de meesten hebben de eerste stappen gezet en zijn nog niet, we zijn maar 100% mee bezig. Hoe doe je dat dan? Hoe ga je met een goede strategische basis van start met content marketing? Daarvoor is het van belang dat je de sweet spot weet te vinden tussen aan de ene kant de kennis of de vaardigheden die jij of het bedrijf bezit en ook geloofwaardig kan uitdragen. En aan de andere kant de passie of de problemen, de pijn die jouw doelgroep heeft. Dus daar zal je een match moeten vinden. Je ziet dat vooral aan die klantkant zit daar emotie in. Omdat als je echt wil dat je een trouwe, trouwe groep volgers opbouwt, dan is het goed om op emoties in te haken. Ik maak hier daarbij nog een onderscheid tussen de kleine bedrijven, laten we zeggen de ZZP'ers die zich content marketing strategisch willen gaan inzetten, en laten we zeggen MKB-bedrijven en groter. Als je vanuit je persoonlijke insteek aan content marketing gaat doen, is het goed om bij je eigen passie te blijven en iets te doen waar je op langere termijn enthousiast voor blijft, wat voldoende diepte en breedte heeft om inspiratie voor de content aan te leveren. En als je als MKB-bedrijf of eventueel zelfs een grote corporate aan de slag gaat, dan is het belangrijk om dicht bij de klanten te blijven, bij de doelgroep te blijven. Dus dat is nog een klein beetje een nuance in die sweet spot. Om iets te laten zien over zo'n passiegedreven content marketeer, introduceer ik graag de Chicken Whisperer. Is een fenomeen in de Verenigde Staten. Die richt zich op mensen die voor de hobby thuis kippen houden. En hij is daar enorm succesvol in. En dit is zijn website. En de basis van zijn content marketing, dit is natuurlijk de website, is een radioshow waarin die dagelijks met experts of een eigen show dagelijks mensen met hobbykippen voorziet van informatie. Dus in zijn geval is de kennis en de vaardigheid die hij bezit, is het zelf houden van kippen. En zijn passie is in dit geval dat hij het graag wil leren. Dus hij is een gepassioneerd leraar en hij heeft dat aan die radioshow opgehangen, waarin hij of op basis van interviews of vanuit eigen ervaring alles leert over het vakgebied. En dat is voor hem een duurzame manier om een groep volgers op te bouwen. En, je zal daar voor jezelf, bij je eigen bedrijf, bij je eigen onderneming, ook een vorm voor moeten gaan vinden. Waarmee je duurzaam kan gaan werken aan het creëren van content en het opbouwen van volgers. Als je een groter bedrijf bent, heb ik al gezegd, dan moet je op de pijn en op de problemen die in jouw doelgroep zitten, of de vragen die in jouw doelgroep zitten, concentreren. Zoals altijd in de marketing begin je dan met het opstellen van een persona of persona's. Zodat je een helder beeld krijgt van voor wie doe ik dit? In welke situatie zit die persoon? Het liefst nog een naam en een geslacht en een leeftijd erbij zetten, zodat het zo helder mogelijk wordt voor wie je het doet. En als je dan content gaat maken, dan kan je die persona voor de geest halen en dan kan je er de goede toon raken en de goede onderwerpen aansnijden. Dus dat is heel belangrijk. Vervolgens, als je die persona helder hebt, is het ook goed om te realiseren welke fase vanuit marketing jij wil dat die doelgroep zich, door welke fase die doelgroep zich zou moeten gaan bewegen. Want het doel van de marketing, van de content marketing in dat geval, is om met je content iedereen, je persona's, van de ene fase naar de volgende fase, uiteindelijk naar het klant worden te helpen. Dus de persona's helder maken, per fase
duidelijk krijgen welke vragen er leven, welke problemen er leven. En je content aan laten sluiten op die vragen. Zorgen dat die vragen beantwoord worden. Dat het informatie geeft. Dat het daardoor vertrouwen geeft en bekendheid geeft aan jou. En ze daarmee helpen om naar de volgende fase te gaan. Dus als je bijvoorbeeld bijvoorbeeld houten vloer. Stel dat je een bedrijf hebt wat houten vloeren verkoopt. En je weet het in de probleemfase, of in de fase waarin ze ontdekken van nou, onze vloer is versleten, we overwegen een nieuwe vloer. En je kan daar informatie aandragen. Bijvoorbeeld, een populaire vraag in die branche is van, kan een houten vloer wel op vloerverwarming gelegd worden? En je beantwoordt die vraag. Dan kan je mensen helpen die content consumeren om naar de volgende stap te gaan. Van oké, dit kan dus, ik wil een houten vloer. En welke leverancier ga ik nu kiezen? Dus op die manier kan je content marketing bijdragen aan het door de stappen van de buyer, van het koopproces, om de mensen door de stappen van het koopproces te helpen. Dus dat is voor bedrijven nog een belangrijke insteek. Maar dan zijn we er nog niet. Want als je gaat kijken naar de informatie die je in gedachten hebt, die je zou willen delen, wat er al te vinden is online, is dat ontstellend veel. Er is gewoon heel veel aanbod en het is heel moeilijk om aandacht te krijgen en om boven te komen drijven. Dus je zal nog een twist moeten geven aan hoe jij je neerzet met jouw content in de markt. En dat noemen we de tilt. En je zal iets moeten vinden wat je onderscheidt ten opzichte van anderen in de markt. In de markt van de aanbieders van content. En dit is een voorbeeld. Dit is Ann Reardon. En zij heeft het zoveelste kookblog. Wat zij bedacht heeft om eruit te springen, is dat zij bijzondere recepten maakt. En dan bedoel ik bijzonder. Bijvoorbeeld een cake in de vorm van een logo van, ik geloof dat het Instagram is. En dan is dat duidelijk iets wat heel makkelijk aandacht trekt. Wat makkelijk gedeeld wordt online, wat leuk, wat eruit springt. En dat kan je helpen om zichtbaar te worden. Bij haar is dat heel succesvol geweest in een markt die heel vol zit. Er zijn heel veel bloggers die zich op food richten. En ze is dat toch in staat gebleken om een miljoenenpubliek op te bouwen. Dus wat belangrijk is als je van start gaat, is dat je voor jezelf helder krijgt. Welke doelgroep spreken we aan? Wat gaan we leveren? En dan leveren zowel in de vorm als in de inhoud. En uiteindelijk, wat is het resultaat voor die doelgroep? Wat kunnen ze, of wat hebben ze nadat ze met mijn content aan de slag zijn gegaan? Dus dit is een belangrijke stap die je moet zetten voordat je met content marketing effectief aan de gang kan gaan. Komt er een tweede poll nu eventjes. We weten nu wat die content marketing mission statement moet bevatten. Die drie elementen die moeten erin zitten. Wat delen we? Welke passie breng ik van mezelf naar voren? Of welke pijnpunten bij de doelgroep spreek ik aan? En welke tilt heb ik? Hoe ga ik me onderscheiden ten opzichte van de andere aanbieders? En de vraag is dan even, hebben jullie dat? Heeft jullie bedrijf dat? We hebben het niet uitgeschreven, maar we handelen er wel naar. Er is wel een beeld. We hebben wel een idee. Of uiteindelijk, ja. Ik zie dat tot nu toe de meeste mensen het niet hebben uitgeschreven, maar er wordt wel naar gehandeld. Nou, dat is een goed begin. Ik denk dat het goed is om het wel expliciet te maken. Omdat er in het proces van content marketing, zeker bij een wat groter bedrijf, dat daar meerdere mensen bij betrokken zijn. En er worden continu beslissingen genomen. En als die missie voet vast ligt, dan geeft dat houvast bij het nemen van die beslissingen. Ik zie ook dat er een significant deel die nu groter is zelfs, nu weer niet, die geen content marketing mission statement heeft. Maar om er goed mee bezig te gaan, moet je de moeite nemen. Want content marketing kost veel tijd en geld. Dat is gewoon een serieuze investering. Moet je die basis echt goed leggen. We kunnen in het webinar niet alle vormen van content marketing behandelen. Het is gewoon te veel. Je hebt offline, in gedrukte media, heb je mogelijkheden. Online, webinars is er bijvoorbeeld één, maar je kan met video werken, je kan met podcast werken. Er zijn heel veel vormen denkbaar.
Ik wil vandaag in het webinar twee vormen noemen. Dat is bloggen. Omdat bloggen eigenlijk voor heel veel bedrijven in ieder geval een makkelijke instap content marketing vorm is. En ik denk ook dat het bij de gevorderde bedrijven ook echt de basis is van hun online aanwezigheid. En daardoor is het eigenlijk voor denk ik veel van jullie relevant. En ik wil ook nog even kijken naar e-mail marketing als een verlengstuk op het blog. En ik zal zo uitleggen hoe dat valt. Nou, het is dus een eenvoudige en flexibele basis voor content marketing. Als je nog flexibel wil blijven qua onderwerp, dan is een blog een heel makkelijk mechanisme. Je kan verschillende type blogberichten introduceren. Dus je kan dus zowel nieuws vanuit het bedrijf, maar je kan ook how-to's. Je kan dus klanten helpen. Je kan ook veelgestelde vragen beantwoorden. Het is eigenlijk heel flexibel. En voor eigenlijk alle bedrijven die een blog hebben, is dat als je dat structureel doet, binnen een jaar de trafficmotor van de website. Dus de manier om exposure te krijgen online. Dus dat is belangrijk. En het betekent ook dat meteen SEO belangrijk is. De zoekmachineoptimalisatie is belangrijk. En daar gaan we straks ook heel eventjes naar kijken. Maar het feit is dat voor 80% van de marketeers bloggen ingezet wordt. Dus daar kunnen we even naar kijken. Belangrijk is bij bloggen dat je de woorden en de onderwerpen kiest die bij de klanten leven. Als je een eenmanszaak bent, dan is dat makkelijk, want je spreekt al die mensen. Je leeft het vak en dan weet je de goede woorden en de toon te raken. Maar als je wat groter bedrijven hebt, is het belangrijk dat de mensen die contact hebben met de klanten, die inbreng leveren. Je kan ook goed onderzoek doen online, in fora en op blogs, plekken waar mensen discussiëren, om te zien wat er leeft en welke woorden ze gebruiken, wat de hot items zijn. En tot slot kan je ook nog keyword research doen. Je kan bij AdWords, als je daar een account hebt, de zoekwoordonderzoek of keywordonderzoek doen. Dan kan je een woord ingeven wat jij denkt dat wat leeft. En dan geeft de tool, die geeft alle zoektermen die daaromheen zitten met het zoekvolume erbij terug. Dus je kan allemaal inspiratie opleveren voor de content die je gaat maken. Als je die content, als het onderwerp bedacht hebt en je gaat online kijken van wat daar al aangeboden wordt, dan zal je heel snel begrijpen dat het heel moeilijk is om jouw blogartikel zichtbaar te krijgen tussen die andere zoekresultaten. Dus als je op het hoofdonderwerp zichtbaar wil zijn, dan beland je waarschijnlijk op pagina 3 of pagina 7 in Google, krijg je geen bezoekers op je blog en is het eigenlijk mislukt. Kijk, alleen de eerste pagina en eigenlijk de eerste 3 resultaten op de eerste pagina, die trekken de echte bezoekers. Dus je zal er een draai aan moeten geven. En wat je kan doen, is de titel van het artikel uitbreiden, zodat het specifieker wordt op een manier waar veel naar gezocht wordt. Daar kan je dat keyword research bij gebruiken. Maar als je de titel uitbreidt met bijvoorbeeld het jaartal, hoe kan ik, beste, snelste, checklist, nou, al die termen. Als je dat toevoegt aan het onderwerp, dan word je op die nieuwe zoekterm beter gevonden en de kans is dat daar minder concurrentie in zit. Je zal zien dat op die algemene termen de concurrentie heel zwaar is en op deze uitbreiding is de concurrentie minder, dus krijg je meer exposure van je blogartikel. Dan de opbouw. Voor een opbouw is het handig om deze 3 stappen in het begin van je artikel, blogartikel te hebben. Dus je hebt in ieder geval al een goede titel van je artikel. Nu moet je zorgen dat ze het ook echt gaan lezen. En dat verkoop je, het lezen, in het eerste stukje van je blogartikel. En met een agree is, en dan een promise en een preview. Met agree bedoel ik dat je iets aansnijdt waar de lezer zich in herkent. Dus stel dat je bijvoorbeeld stel dat je een webshop hebt met tuinartikelen. En dan kan je bijvoorbeeld openen van, nou, heeft u ook gemerkt dat de laatste tijd minder vlinders in uw tuin zitten? Ja, het lijkt wel een trend. Wat is er aan de hand? In dit artikel, dan kom je bij de promise, in dit artikel ga ik uitleggen hoe je door een paar handige kleine dingetjes te veranderen in je tuin, dat je meer vlinders in je tuin krijgt. En dat is de promise. Oké, een paar praktische dingen, dan heb ik meer vlinders, leuk. En dan de preview, zo laten we bijvoorbeeld zien wat deze specifieke plant voor effect heeft op het aantal vlinders in de tuin en hoe je daar heel makkelijk zelf ook dat in je tuin kan zetten. Dus eigenlijk al een klein beetje laten zien van, dit kan je verwachten. Dus
Wat je hiermee doet, is het eigenlijk de mensen motiveren om het hele artikel te lezen. Dat is belangrijk. Als ze er namelijk één keer in zitten, dat is misschien ook goed om te realiseren. Google ziet tegenwoordig steeds meer. Als mensen op je artikel, je blogartikel binnenkomen en meteen weer weggaan, dan denkt Google van, nou, die mensen zijn niet tevreden. Dus je wil ze graag langer vasthouden en het liefst nog door laten klikken op je site. Dat ziet Google en dat helpt je om hoger te ranken, gaat meer bezoekers trekken. Dus je moet ze er echt inzuigen en proberen ze enthousiast te krijgen. Dat is belangrijk. Daar heb je nog een aantal instrumenten voor. Zinnen niet te lang maken. Breek de tekst op in blokjes van 1 à 2 zinnen. Dan heb ik altijd een conflict met traditionele tekstschrijvers. Die hebben een wat meer klassiek geschoolde achtergrond. Zijn gewend om voor gedrukte media te schrijven. En die hebben een wat complexere, wat grotere opbouw van artikelen. Tegenwoordig wordt online de content steeds meer op kleine schermen geconsumeerd. En dan zal je het ook goed leesbaar moeten maken op kleine schermen. En wat we geleerd hebben is dat als je het goed leesbaar maakt voor kleine schermen, het ook goed leesbaar, beter leesbaar wordt voor grote schermen. Het leest anders van een scherm dan uit een boek. Daar komt het eigenlijk op neer. Dus zinnen niet te lang. Breek de tekst op in blokjes van 1 à 2 zinnen. Dat is heel kort. Dat is de schema linia. Dat is korter. En gebruik vet, cursief en uitleiding voor de leesbaarheid. Ik ga er zo wel iets meer van laten zien voor hoe dat er dan uitziet. Maar ik wil ook nog dit bij vertellen. Bucket Brigades. Bucket Brigades zijn hele korte zinnetjes die los van de rest van de tekst staan, gescheiden met wat wit ruimte onder en boven, die zorgen dat de hele tekst beter leesbaar wordt. En dat zijn bijvoorbeeld zinnetjes zoals, hier draait het om, en wat is de conclusie, en dat is raar, en het wordt nog gekker, weet je wat het mooie is? Dat soort zinnetjes. En die geven een soort kantelpunt in de tekst aan, en dan kunnen mensen beter begrijpen hoe die tekst gestructureerd is. Heel kort, heel, heel compact, maar die vergroten de leesbaarheid enorm. Dus als je dat combineert met die vorige tips, dan kom je op een beeld van blogartikelen die als volgt uitziet. Links is een beeld wat voor jullie helemaal aan die kant, helemaal aan de zijkant daar, kan je zien hoe het er goed uitziet. En ernaast staat hoe het er klassiek eigenlijk en in mijn ogen fout uitziet. Die rechtervorm is op een klein scherm onleesbaar. En meer dan de helft van het zoekverkeer komt van mobiele devices. In sommige branches zelfs tot 80-90%. Ik kijk zeker even in Analytics hoe het bij jullie is. Maar dat betekent gewoon dat het niet te consumeren valt. En dat betekent dat mensen snel weg zijn. Dat betekent dat je omlaag gaat in de zoekmachines en geen bezoekers krijgt. Dus je wil die versie die wel goed leesbaar is op mobiele devices. Nou, als je goede content maakt die goed leesbaar is en je zet die online, dan is de belofte van Google dat de mensen vanzelf komen. Nou, dat gebeurt niet. Je zal promotie moeten maken, je zal eraan moeten trekken. En om het heel kort te behandelen, er zijn, als je kijkt naar de media die online te vinden is, een aantal categorieën waar je dat in onder kan verdelen. En het begint met owned. Owned zijn eigenlijk alle plekken waar je content kan neerzetten op media waar jij de redactie over voert. En dan, als je nog geen bezoekers hebt, dan zal je het aan moeten jagen. En dat doe je met paid media. Dus dat zijn advertenties. En als het gaat om blogartikelen, is Facebook advertising heel voor de hand liggen. Je kan ook met AdWords werken. En dan kan je het gaan aanjagen. En dan gaan er twee dingen gebeuren. Of mensen gaan het delen. En dan krijg je zicht op of zichtbaarheid op de sociale platforms. Of mensen gaan er vanuit hun eigen publicaties naar linken. En dan krijg je earned media. Dus dan krijg je dat op andere plekken. Mensen vermelding gaan maken van de content die jij gemaakt hebt. We gaan er naar linken of gaan erover schrijven. En op die manier krijg je het dus aan de gang. Dus je begint met je own natuurlijk. En je zet het op je eigen kanalen neer. Je gaat het aanjagen met betaald. En dan vervolgens ga je eraan werken om het te zorgen dat je toegang krijgt tot earned en social. Dus dat zijn de manieren om het op gang te helpen. Dan, waarom doe je het nou? En wat is nou uiteindelijk het doel? En natuurlijk is het conversies, is het klanten krijgen. Maar je zal in eerste instantie een publiek moeten opbouwen. En dat publiek opbouwen, dat kan op verschillende plekken. En ik wil even een punt maken waar je dat het best kan doen. Als je dat op Facebook zou doen, dan word je geconfronteerd met een probleem wat gaande is op Facebook.
Facebook advertising zou ik zeker aanbevelen, maar dat heeft tot gevolg gehad, de populariteit van Facebook advertising, dat er veel minder ruimte beschikbaar is op de tijdlijnen voor organische berichten. Dus berichten die gewoon gedeeld of geliked worden door je vrienden. Dus daar is een soort concurrentie gaande. Dus hier zie je die dunne lijn die naar beneden loopt, die geeft aan hoeveel procent van jouw vrienden zien als jij een bericht post. En je ziet dat dat teruggelopen is. Dat is echt flink terug, dat is meer gehalveerd, meer dan gehalveerd in korte tijd. En je ziet ook dat in diezelfde tijd de stockprice van Facebook enorm omhoog is gegaan, want de advertising heeft een vlucht genomen. Dus daar zit echt wel een relatie. Dus dat betekent dat als mensen jouw bericht liken of delen, of jou volgen, dat ze jou niet meer zo goed zien als vroeger. En moet je alsnog gaan betalen. Dat is maar om aan te geven dat als jij je publiek opbouwt op een platform wat je niet in eigen beheer hebt, wat je niet in de hand hebt, dat je tegen dit soort fenomenen kan oplopen. En er zijn grote merken die hebben miljoenen geïnvesteerd om zichtbaar te zijn op Facebook. En die zien nu hun bereik daarvan halveren. Dus die hebben daar echt feitelijk miljoenen in zitten. Dus die hebben in een aantal maanden tijd hebben die hele investering afgewaardeerd met 50%. Dus ik zou dat niet doen. Ik zou op mijn eigen platform een doelgroep, een community opbouwen in de vorm van e-mail-volgers. Ouderwets e-mail, maar het is de meest effectieve manier om zelf een groep consumenten op te bouwen. Hier zie je nog een hele lijst met andere plekken waar je een community kan opbouwen. Je ziet dat Facebook-fans helemaal onderaan hangen. Maar, dus dat is een tip die ik nog kan geven. Richt je op e-mail-inschrijvers. Nou, hoe werkt dat dan? Je zal ergens rond de content die je creëert de mogelijkheid moeten bieden voor mensen om zich in te schrijven. Dus in ieder geval het e-mailadres, dat is de laagste drempel. Ik kies er heel vaak voor om alleen maar e-mailadressen te vragen. Je kan hier ook nog de naam vragen, je kan ook nog overwegen nog meer gegevens te vragen, zoals telefoonnummer, maar die verhogen allemaal de drempel. Dus dat zal je moeten doen, een manier vinden om e-mailadressen te verzamelen. Dat kan op basis van een. Je zal ze iets moeten bieden om ze te verleiden daartoe. Alleen maar aanmelden op een nieuwsbrief is onvoldoende. Je zal echt ze over de streep moeten trekken door ze enthousiast te maken. Dat kan in het algemeen met een whitepaper. Een whitepaper is een PDF van 10 tot 12 pagina's vaak met informatie gericht op je doelgroep, ergens de vragen beantwoord uit die customer journey. Maar dat kost wel redelijk wat tijd om te maken. Je zal toch 10 à 12 A4'tjes moeten produceren om dat te vullen. Daarom kan je kijken of er intern al iets beschikbaar is. Maar goed, als het je lukt, dan is het het begin van het beter contact houden met je doelgroep. Dus dat is wel een waardevolle start van een waardevol traject. Ik kan nog één tip geven. Stel dat je al blogs hebt gepost, je bent al een tijd bezig, dan zijn er altijd een paar blogartikelen die heel hard lopen, die op een of andere manier de plank raak slaan, die dus aanspreken, die goed ranken, die trekken bezoekers. Dan zou ik voorstellen om bij zo'n artikel een logische, ik noem dat een content upgrade, te verzinnen. Dus iets wat aansluit op de inhoud van het artikel. En dat kan bijvoorbeeld een checklist zijn die aangeeft welke stappen er in het artikel beschreven staan. Of het kan een adressenlijst zijn met plekken waar ze naartoe kunnen als ze echt actie willen gaan ondernemen. Hoeft maar één A4'tje te zijn en dan in ruil voor een e-mailadres. Dan is het omdat ze dan het artikel gelezen hebben, actie willen ondernemen. En als jij dan de volgende stap aanbiedt in ruil voor die ze toch zouden moeten doen. Alleen zelf, het kost ze dan misschien een half uurtje werk, maar jij kan het met een e-mailadres afgeven. Leveren aan ze, dan heb je eigenlijk een hele makkelijke, hele effectieve manier om je e-maillijst op te bouwen. Dus dat is nog een tip. En dan is het mogelijk om ze met e-mails te blijven informeren. En ze eigenlijk stapsgewijs weer door die trechter heen te helpen. Ik zou voorstellen dat je om de week één mailtje bijvoorbeeld stuurt en dat elke mail een veelgestelde vraag beantwoordt. Dat is een best een goede kapstok waar je het dan op kan hangen.
En als dat gewoon goede, waardevolle informatie is, dan kan je na verloop van tijd kan je wat gaan promoten. In ieder geval heeft elk mailtje een link naar je website. En het geeft waardevolle informatie, dus je bouwt ook op aan je reputatie. En je traint mensen ook om de mailtjes te openen. Dat is ook belangrijk in het begin. Moet je gewoon waardig leveren en dan komt na verloop van tijd kan je wel wat dapperder worden met aanbiedingen of met op een andere manier ze commercieel proberen iets te laten doen. Je kan het helemaal automatiseren. Je kan als ze niet een mailtje niet openen, dan kan je daar een aparte e-mail aan koppelen. Je kan met automatisering kan je eigenlijk alles op basis van het gedrag van de mensen die de e-mails ontvangen aanpassen, zodat ze een aangepaste sequence, noem je dat, ontvangen op basis van wat ze openen in de mail of wat ze klikken op de website. Daar kan je heel ver in gaan. Ik zou in het begin zeker dat eenvoudig houden. Dus gewoon de e-mail sturen en ze naar de website proberen terug te krijgen. En na verloop van tijd kan je dat gaan uitbouwen. En daar zit echt veel winst in. Daar kan je de mensen goed mee helpen. Ik heb wat vragen, die ga ik nog even proberen te beantwoorden tussendoor. Hanneke vraagt, hoe hou je content marketing beheersbaar als je 8 doelgroepen hebt en 3 communicatiemedewerkers? Ja, keuzes maken. Het laaghangende fruit. Richten op het laaghangende fruit. En 3 communicatiemedewerkers is nog niet eens zo weinig. Er zijn ook 1 pitters die content marketing zeer succesvol doen. Maar het is dus keuzes maken. Er is iets wat hot is en daar moet je naar op zoek gaan. Er is iets wat heel erg leeft. En dat, je hoeft eigenlijk, als je daarop inspeelt en je vindt het kanaal wat daarbij aansluit, of dat nou een nieuwsbrief is, een e-mail nieuwsbrief, of het is een instructievideo, 1 keer per maand, of het is een webinar, maar het medium vinden wat daarop aansluit, nou, dan kan het heel hard gaan. Als het raak is. Dus dan, het gaat dus niet om volume, het gaat om of het raak is. Of het aansluit bij waar de mensen op wachten. Dus vooronderzoek doen, testen en pas de uren gaan maken en het geld gaan uitgeven als je gevoel hebt dat je beet hebt. Klopt het, Gerry vraagt, klopt het dat Google CTA's, call to actions, ook beloont? Nou, call to actions, wat Google beloont is dat als er mensen doorklikken op de website, als mensen op je dus blog, dat is de traffic motor voor eigenlijk bijna alle websites waarop geblogd wordt, komen ze binnen en blogs bouncen normaal gesproken heel erg. Dus mensen komen binnen, lezen het artikel en mensen gaan weg zonder iets aan te klikken. Als er gebounced wordt, dan is dat een negatief signaal naar Google. Dus je wil dat mensen doorklikken. Dus er worden trucken bedacht om mensen door te laten klikken op de website. Een call to action is natuurlijk vaak de knop onderaan, van schrijf nu in. En dan kom je op een nieuwe pagina, dat is even belangrijk. Je moet echt op een nieuwe URL komen. En dan is het geen bounce. En dat is gewoon echt een signaal waar Google naar kijkt. Je kan ook de content in 3 delen opknippen. Dus dat je op 1/3 op lees meer en dan komt de volgende URL. En dat verlaagt ook enorm je bounce rate. Dus dat is ook een truc die je kan doen. Dus op die manier wordt die call to action beloond. Ik hoop dat de vraag beantwoord. Tom vraagt, hoe krijg je alle belangrijke informatie in 1 à 2 zinnen? En waarom is dit zo belangrijk? Nou, 1 à 2 zinnen, dat betekent dat je een hele lange tekst krijgt. Hij wordt dus wel veel langer. Alleen alles is opgerekt en is ruimte gegeven. Zodat er veel lucht in de opbouw zit van de teksten. En het is belangrijk omdat het anders niet gelezen wordt. Je moet natuurlijk ook wel, het dwingt je ook om goed na te denken over wat je schrijft. Je moet ook gewoon to the point schrijven. En lang is goed hoor. Als je ziet dat ze hebben gekeken naar hoe lang de gemiddelde blogartikelen zijn die in Google gevonden worden. En de nummer 1 heeft gemiddeld 2000 woorden. En dat loopt af, gemiddeld genomen. Nummer 2 naar nummer 3. En uiteindelijk de nummer 9 en 10, die zitten nog maar op 1200 woorden of iets of 1300 woorden. Dus lang wordt beloond. Lang als het maar inhoudelijk toevoegt aan het onderwerp. Je moet niet rekken. Dus lang is goed. Dat betekent dat je een hele lange pagina krijgt, maar wel allemaal luchtig geschreven, zodat het makkelijk te lezen is. Wat ik er ook nog over kan zeggen, kijk ook eens door de tekst die je gemaakt hebt, waar dikgedrukte woorden staan, en lees eens scan de tekst eens. Alleen de dikgedrukte woorden. En eigenlijk zou daar ook al een verhaal uit moeten ontstaan.
Want er zijn ook mensen die die tekst scannen, die even naar beneden scrollen, naar boven scrollen en even de dingen eruit pakken die dik gedrukt staan en daar de boodschap uit proberen te destilleren. En eigenlijk moet dan het verhaal ook al verteld worden. Dus dat is nog een niveau waarop je naar je tekst kan kijken. Dus ik hoop dat ook die vraag beantwoordt. Nou, dit is natuurlijk heel kort geweest wat ik over content marketing heb kunnen vertellen. Dus er zijn van allerlei dingen niet aan bod gekomen. Webinars bijvoorbeeld, dat is een effectieve vorm van content marketing. We hebben bij Learnit een heel programma aan internet marketing trainingen die delen ervan uitpakken. Dus ik nodig jullie zeker uit om eens te kijken of daar nog aanvullende informatie tussen zit die voor jullie relevant is. Dat was het zover. En ik hoop jullie in de toekomst nog op een eventueel volgend webinar te zien. Bedankt.